bloedstollende wegen. Gadverderrie. Daarom hebben wij geen watertank meer, geloof ik. Maar het moet wel kunnen. Nou, dat weet ik niet. Daar zit een hele grote steen hier. 11%. Als je durft te kijken. Ja, nou, ik heb even gekeken. Je hebt een eigen doek. Ik heb een eigen doek. Die heb ik toen in Edirne gekocht. We zitten niet ver van het Russische grens af, hè? Nee, een paar kilometer. Hallo, ik ben Erik. En ik ben Joke. Samen Zijn wij de YouTube Donkies. Welkom maar weer bij de Donkies. We zijn in Stepansminda in Georgië. We gaan de Drievuldigheidskerk bekijken. Die ligt op 2170 meter hoog, dus dat wordt klimmen. Wil je op een knal zitten? Nee, dank je. Nee, Kijk, achter je staat op te wachten. Ja, ik weet niet wat die allemaal willen hier. Of dat er toch een of andere paardrijtour is. Maar Ik geloof het niet. Ik geloof eerder er dat toch wel een de wilde zadel? paarden. zou er nog een zadel op zijn rug moeten zitten, hè? Ja, maar ik geloof eerder de wilde paarden. Zal zo Mooi is- kunnen. Mooi is het hier. Ja, maar ja, goed. Ik denk dat die 's winters 2 meter sneeuw ligt. Dus of die wilde paarden dan nog zo gezellig wild zijn. Vraag het maar af. Lekker klimmen en er is meteen weer een probleem. We zijn de weg kwijt. Het pad is afgesloten, dus gaan we bij de paarden op. Nou, dit gaat hem dus niet worden, hè? We gaan maar weer terug. Komt er doorheen hier. Kom eens even hier. Was eventjes een beetje een Duister iets, maar we hebben het Ja. gevonden. Je moet door door de het kerk torentje heen. heen hier. Kijk, dan Ja. kom je verder. En het klopt echt wat we gelezen hadden. Die kerk bij Stepansminda blijkt een van de meest gefotografeerde plekken te zijn van Georgië. Het barst hier van de influencers en natuurlijk YouTube-donkies. Dus kijk er maar. Je hebt een eigen doek. Ik heb een eigen doek, die heb ik toen in Edirne gekocht. Kijk eens even aan. Een Ja. eigen doek bij zich. Het is toch niet te geloven? En dan moet ik nog Mooi. een doektafel om mijn... Ja, Billen. een hardrock. Ja, en als we maar niet denken dat ik die doek... Dus ik heb echt in Edirne gekocht. Ja, dat je wel weer mag meenemen. Hè? Dat ze niet denken dat je die doek En verkapt hebt. Nee, Dat je dat daarom. weer- Daar zat ik ook te denken. Kijk eens aan. Mooi Rocky. Kijk eens. Kijk Ja. zo de keuken in zo. Want Want je mag namelijk geen lange broek aan. geen lange broek aan. Nou, Nee. Dus de hond moet ook een lange broek aan. Zie je dat? We gaan naar binnen. Hoog boven het dorp Stepansminda ligt de iconische Gergenti Tainiti Church. Deze 14e eeuwse bergkerk op 2170 meter hoogte heeft niet alleen een prachtige ligging, maar ook een bijzondere binnenkant. Sobere muren, eeuwenoude fresco's en een mystieke stilte die je meteen raakt. Eeuwenlang kwamen pelgrims hier te voet of te paard. Vandaag slingert een steile weg omhoog. Maar één ding blijft hetzelfde. Het adembenemende uitzicht dat je nooit meer vergeet. ja, wat moet je ervan zeggen? Als je orthodox bent, dan is het natuurlijk heel wat. Ja, Maar zeker. het is heel erg opgeknapt. Misschien nog een paar originele Dingetjes. dingen. Dat is natuurlijk wel weer heel mooi. Mooi deurtje. Ja, Kruisje erboven. nog wat Ja, ornamenten. dingetjes, ornamenten. Ja. Oké, De maar het is wel plek. orthodox. De plek is echt heel goed. Er zit trouwens hieronder nog heel veel waar we niet mogen komen. hè. Oeh, ga toch even kijken. Verboden. Lukt me wel. Nou, Maar, kijk aan. Hebben we ook weer Ik gezien. ben wel Hè? blij dat ik het gezien heb. Nou, dat is dan nog heel wat, hè? Mooie rotsjes. Ja. Mooi man. Ho, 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 ho. Het is wel een goede plek om ver te gaan, hè? Kijk eens even. Hallo. Dag Joke. Oh nee, dat is een andere. Had je het in Mooi. de gaten? Ik dacht dat jij dat was. Maar... Mevrouw is aan het bidden. Oh ja, nee, ik dacht dat jij dat was. Heb jij nog Netjes. wat muntjes? Ik zei je netjes gedacht. Nee, heb ik niet meer. Dat is allemaal op. Ik kan alleen pinnen. Dat hebben ze nog niet. Heel jammer. Weet je, die berg naar beneden lopen gaat een stuk makkelijker dan naar boven. We gaan naar de camper en we gaan op zoek naar een mooi plekje om koffie te gaan drinken. Dus gaan wij hier een kopje koffie maken en ik dacht dat je een ezel zag, wat was een Nee, paard. een Ik paard zie wel kijken. een ezel. Heb jij een mooi paard gezien, zei je? Ja, we hebben zo'n paard een keer in Hongarije gezien, hè? Weet je nog?
Nou, Ook zo'n mooie gevlekte die daar staat. ja, alleen hij hing over een Die hekje. hing over een hekje, daar hadden ze een heel mooi vloerkleed van gemaakt. En daar doet deze echt aan denken, die is haast hetzelfde. Maar goed, deze is nog gevuld. Die in Hongarije, die was Leeg. leeg. Maar dat was wel een heel mooi kleed. Ja, Maar een ja, mooi toen ging je beest. kijken, toen was die weg. Weet je, we zouden vanavond wortels eten. Maar ja, die zijn helaas nu verdwenen. Die liggen in de maag van het paard, helaas. En Mooi. dit is echt een Mooi paardenplekje. koffieplekje. Ook, inderdaad. Zeker. Ik heb de koffie bijna klaar. Aan Dan de gaan we kant. die even opzoeken. Kijk, pas op de paardenpoep. Ja. Ja. Ja, als je van wandelen houdt, dan kan je hier je hart ophalen. Hè? Dan je hebt hier allemaal van die wandeltrials en zo. Je ziet ook dat ze daar helemaal naar die top gaan daar. Ja, er is, wat wandelen betreft is hier genoeg te beleven. Nou hou ik meer van autorijden dan van wandelen, dus dat is weer een heel ander verhaal. Maar dat kan hier ook prima. Dus wat dat betreft is Georgië wel een aanrader. Hè? Echt een aanrader. Wel. Maar je moet wel snel wezen, want het wordt steeds drukker hier. Hè? Dus De wereld nog een heeft het paar jaar, ontdekt. nog een paar jaar en dan is het hier, nou ja, niet Spanje, maar dan gaat het hier wel druk worden. Let maar op, want er is genoeg de te zien. wereld heeft echt ontdekt, want we hebben mensen uit China, India, Arabische landen. Allemaal. Allemaal. Ja. Nederlanders, Duitsers, Engelsen. Ja, maar het valt nu nog mee. Ja. Maar wacht niet te lang als je zegt van ik wil toch een keer naar Georgië. Zal ik het snel doen, want anders dan ga je ook in de file naar boven. Nou gaan we even weer zometeen de S-bochtjes naar beneden rijden, waar Stukje. Joke niet blij mee is. Oh, het valt er wel mee deze. Deze valt mee. Juist. En dan 11%. En over 1200 meter heb je een stuk of 7, 8 van deze mooie S-bochtjes. Mooi hè? Voor de coureurs onder ons. Zullen we dit helemaal fijn vinden hè? Dat we helemaal fijn vinden. Voor jokers onder ons, die hebben te grote schoenen. Maar het uitzicht is formidabel. Ja. Als je durft te kijken. Ja, nou, ik heb even gekeken. Oh, Ik heb goed zo. even gekeken. Ik ben wel een beetje van een berg afgevallen hier, maar dat Hoewel. komt. Daar komt allemaal water. Zie je dat? Heel gek bochtje dit. Ja. En dat is. Geen tegenlicht. Oh, die motorrijder. Oh, maar dat kan wel. Ja, het kan wel, maar ik hoop niet. En dat gaat in de weg. Oh. Weer gered, die steile weg met al die gaten erin. Gaat allemaal goed. We gaan naar de volgende attractie. Wij gaan Maar de watervallen als we ze kunnen vinden. ik ben benieuwd. Ik ook. We zitten niet ver van de Russische grens af, hè? Nee, een paar kilometer. 10 dagen. Ja, hooguit. De Russische grens. We zouden er graag overheen gaan, maar we hebben geen visum. Oh, jij zit Ja, verkeerd. ja, ik ga deze kant op. Maar het moet wel kunnen. Nou, dat weet ik niet. Jawel. Want daar zit een hele grote steen hier. En die steen, Die steen. Daar hebben wij geen last van. die hier zit, Ja, die blijft er mooi liggen. die blijft nog even liggen. Daarom. Kijk, dat bedoel ik. Nou ja, dan moet je uit het raam filmen. Dat is een gat in de weg. Juist. En dat is dus niet echt prettig. En zie je die brug in de verte? Het is een en al roest. Zal dat goed gaan? Het ziet er stevig uit, dat weggetje daaronder. Ja, dat film ik ook. Oh, die is leuk, hier links. Wat? Een bronnetje. Ik vind die weg mooi. Ja, dat ook. Maar die gaat in de weg. Hier is ook een heel groot gat. Ja, het is een en My al God. gat. Echt een en al gat. Ai, die roest die gaat niet zo goed. Die lekt een beetje van onderen. Ja, die willen we inhalen. En dat ging ook niet goed. Nu even niet. Ja, die verliest veel Hebben wij water. een tunnel? Ja, die verliest heel veel water. We hebben een tunnel. We hebben een tunnel. Ik vind het wel heel zielig voor die vrachtwagen hoor, die zo lekt. Ja, het zijn geen fijne plekjes om Nee, weg te krijgen. Maar ja, nee. wat doe je eraan? Oh, die komt er voor de vrachtwagen aan. Materiaal heeft natuurlijk wel wat te lijden hier, hè? Ja,
Zo, En ik snap ook wel dat ze hier niks aan doen, omdat ze die nieuwe weg aan het aanleggen zijn. Ja. Maar er gaat zoveel verkeer over, zien wij. Ja, daar wordt de weg natuurlijk ook niet beter van, hè? Nee. Weet je wat slechte wegen met je banden doet? Nou, dat zie je hier langs de kant van de weg. Het is ongelooflijk wat banden te lijden hebben. Maar goed, we gaan verder. We gaan naar de watervallen. Klimmen, hè? Echt wel. Echt wel. Hoort erbij. Beneden bij de berg, daar stond een taxibedrijf. Daar kon je een taxi huren, kostte 25 euro. Dus dat doen we niet. Lekker lopen. Oude toren. Yo. Vind je het mooi? Ja, Het is heel even mooi. klimmen, hè? Heel mooi. Dat is dus geen oude toren wat ik net aanwees, maar gewoon muurtjes voor de tuinen. En wat zien we daar nou aankomen? Dit is nou zo'n taxibusje die we hadden kunnen huren en wat we niet gedaan hebben. Nou, die moet eventjes flink werken om de berg op te komen. Hé. Niet te geloven. Ai. Oh, daar was je niet doorgekomen met je camper. Oeh. Ja. Niet met de camper? Nee, Denk het niet, hè? mooi. Wow. Echt. Ze kunnen wel rijden hoor, die chauffeurs. Maar ze doen het ook elke dag. Big Waterval. 460 meter. En 20 minuten. Nou. Je zal denken, dat moet kunnen. Ja, is het weg hetzelfde als de gletsjer van de week? Dat Dan denk ik stop niet. Ik denk het niet. Dan stop ik. Nou, hier begint het eerste probleem al. Hier een stukje, deze kant langs. Zo. Hop. Kijk, ik had wel graag een hand willen hebben. Aangedaan. Ja, dank je. Oké, let's go. Dat is de weg. Ja, De waterval. denk je? Ik zie dat niet. Dat is toch niet steen. Nou, Luister. En met die schuiven wat ik heb gemaakt. ja. En met mijn knie. En heus. Ik ga het risico niet Nou, lopen. ga lekker hier zitten op de steen. Ga ik even kijken. En dan zie ik jou Zie je wel. me zo? Oké, en Oké. mooie filmpjes maken, hè? Ja hoor, doe ik altijd. Oké. En zo gaat dat. Hier scheiden onze wegen. En dat is eigenlijk maar goed ook. Want als je ziet hoe deze weg eruit ziet en hoe die paadjes hier worden langs deze steile rotsen, dan kunnen we goed begrijpen dat Joke dit niet gaat doen. Want met haar hoogtevrees en haar gebroken enkel van vroeger is het zeer verstandig om gewoon even te blijven wachten. En die mooie beelden, die kunnen we natuurlijk net zo goed zelf maken. Aan het eind van de ruige kloof kom je bij een indrukwekkende waterval die zich tussen hoge rotswanden naar beneden stort. Onderweg hoor je het geraas al dichterbij komen, tot het water uiteindelijk met enorme kracht naar beneden klapt. Eeuwenlang gebruikten reizigers dit pad als rustplek. Vandaag is het een magische stop voor wandelaars en natuurliefhebbers. En daar zit je dan, bij de waterval. En dat klopt inderdaad, hier hebben pelgrims gezeten die mooi de tijd hadden om hun zonde te overdenken en naar het kletterende water te kijken. Het is echt een magische plek. Maar dan moet je terug en dat is natuurlijk een hele andere operatie. Zo'n berg beklimmen naar boven, dat gaat nog wel, maar dezelfde weg terug, dat komt natuurlijk wel eventjes op een enorme uitdaging aan. Voorzichtig, want er is hier helemaal niemand en als je hier natuurlijk naar beneden klettert of je breekt een been, dan lig je hier moederziel verlaten, zonder mobiel bereik. Dus daar word je natuurlijk niet vrolijk van. Voetje voor voetje naar beneden, voorzichtig aan, onder de bomen door en gewoon rustig doorgaan op zoek naar Joke. Want die schijnt ook ergens te zijn. Ik ben benieuwd of die ook nog een stukje gewandeld heeft en dat moeilijke pad ook beklommen heeft. We gaan eens even kijken waar ze uithangt. Ik ben toch wel heel erg benieuwd. Ja, kijk, ze heeft toch nog een stukje gewandeld. Knap hoor, dat valt dan weer mee.
Alles opgelost, dus we kunnen mooi weer samen naar de auto en onze reis vervolgen. Eindelijk. Daar gaan we dan. We hebben hier natuurlijk wel heel handig geparkeerd, maar je moet natuurlijk ook nog een keer weer terug. En dat is een hele andere operatie. Want die wegen hier, het blijft een uitdaging. Je ziet trouwens links zelfs dat ze de gaten dichtgooien met oude autobanden. En soms zie je die niet, dus dan rij je gewoon vol in zo'n gat. En dat is niet best voor je auto, maar tot nu toe, onze Fiat, onze Donkeymobiel, redt het nog steeds helemaal geweldig. Uitstekende rotsen, hè? Uitstekend. Oh kijk, hier heb ik wel zo'n gek bruggetje. Oh, het zijn wel meer van die gekke uitsteeksels waar we over gingen. Zonder het te weten. Ja, die uitstekende rotsen. Dat is deze leuke brug. Ook wel een gat, ja. In die gaten zaten allemaal autobanden. Nee, ik heb mijn ogen net dicht gehad hoor. Ik kan wel begrijpen. Dus er komt de auto aan. Er komt de auto aan, gek. Oh, volgens mij kwam er een auto aan. Nou wel. Bloedstollende wegen. Gadverderrie. Kijk, er komt dan wel weer een vrachtwagen aan bij dit smalle stukje. Hoi, hier, jij moet even hier blijven staan. Dan kan die meneer er langs. Ja, en als je dan met twee vrachtwagens kijkt. Ja, kijk, als je naar links kijkt, publiek, dan zie je dat de weg is, hè? Ja, ik kan het. Ja. Wat gaan we doen? Dan gaan we eens eventjes ons trakteren op een hamburger. Want we hebben nou wel genoeg. Op een kasburger. Ze hebben verschillende formaten. Laten we maar eens de grootste bestellen. Heb jij een burgertje? Nee. Wat, heb je geen burgertje? Jawel, ik heb wel een burgertje. Nee. Ja. Kijk even, hoe gaan we dit aanpakken? Geen idee. Die hebben gehoord Ja, dat ik kwam eten. handschoenen. En die hebben handschoenen erin gedaan. Niet genoeg, maar 1 of 2. 2, nou allebei 1. Oh, dat is niet te doen. Joke zit sowieso altijd het broodje eten helemaal onder, maar dit... Maar die was die glijdt er steeds uit. Nee. Hoe erg kan je het hebben? Kom maar, Jezus, nee. puikzooi. Wat een chaos. Nou ja. Maar Ja, goed, lekker. maar goed, ik ben er ook nog niet met mijn hamburger. Dit is ook een operatie, dan heb ik jou daar. Maar het is wel lekker, hè? Dat is heel lekker. Heel ja. lekker. Dat was trouwens een hele lekkere broodje worst. Als je die Hamburger. worst het- ja, jij hebt natuurlijk een Ja, hamburger. zo Ik hé. heb dat ook. Zo. Wat een toestand. Maar wij ging Ja. erin. Ja, kijk, oh, daar wat zijn moet je we wel toe. zeggen, hun broodjes, ik weet het niet, Ja. maar Zie je dat? Hoeveel koeien ze hier hebben? Daar lopen onze hamburgers. Dat is wel de reden dat die hamburgers hier allemaal zo groot zijn. Zo. Kijk En die een auto's water. daar. Hé. Oh ja, wow, daarom hebben ze geen voorbumper. juist. Kijk. Oh, Zo gaat kijk. dat. En als je dan nog een gat hebt, Bang. ah, Zo probleem kom je op opgelost. voorbeeld. Woehoe. Daarom hebben wij geen watertank meer, geloof ik. Jawel. Ja, dat was een geintje. En dat was de hele dag voorspeld, de regen. Eindelijk. Eindelijk. Maar goed, nou maakt het niet uit, want nu zitten we toch binnen vanavond. Dus, Daarom. Dus, helemaal goed. ik vind het ook niet erg, maar wat is het hier mooi. Oh. Dit hadden we op de heenweg ook. Een paar vrachtwagens stonden. Ja. Daar kun je stoppen hier. En wij weten nog niet echt waarom. Maar ik zie wel dat hij echt helemaal tot in de vette
staan ze stil. Voilà. Dus het kan nog wel... Helemaal via de andere kant. Yo. Oh ja, Ja. dat kan ook, hè? Ja. Dat, ja, zo kunnen we dat ook doen. Of het mag, Via de dat andere weten kant. we Nou ja, de niet. politie gaat gewoon door. Dus, En zo moeten we dan maar een file van enkele honderden vrachtwagens passeren. Ja, je kan er wel achter blijven wachten, maar dan sta je er natuurlijk met een week nog. Dus dat is niet de bedoeling. Je moet er langs. Je moet proberen een gaatje te vinden, zodat je met z'n drieën op dit smalle weggetje elkaar kan passeren. Nou, en dan maak je natuurlijk de hachelijkste taferelen mee. De ene redt het wel, de andere niet. Maar we gaan heel voorzichtig, maar toch gestaag gaan we door. En het lijkt dat het einde eindelijk in zicht is. Show! Maar volgens mij heb ik bijna het einde gezien van deze dat lange zou heel rij. goed kunnen. En dan ben ik zo benieuwd wat er aan de hand is. Kijk, Ja, tot nu hier. toe. Dat is afgelopen. Ja, maar wat is er nou aan de hand? Dat dus. Er staat er gewoon één stil of zo, of weet En ik hier wat. nog één Of en je daar. moet hier stilstaan, ja, weet jij of we veel. een bericht krijgen van Dat kan dat maar we zo, moeten hè. ook doorrijden. Ik vind het wel heel... Nou, dat dus. Ja, Dat dus en je weet niet wat dus. misschien dat ze over de uren zitten, dat ze niet verder mogen rijden, weet jij hè. Alles mogelijk, hè. Geen flauw idee. Maar ik vind het wel een naplekje, dus... Ja, Nou ja, goed. Het zal wel zo horen, hè. Maar daar komen wij nooit achter. nee. Ja, hij kan wel goed rijden, maar die caravan daarachter die gaat toch wel... Oh, er is een heel groot gat hier. Ja, en je moet wel naar de andere kant, want er komt een vrachtwagen aan. Dat is echt een groot gat. Sleuf. Een sluif. Een geluid. Gluuf. Eén dingetje geleerd, toch maar even op je eigen baan blijven. Nou, Denk we hebben erom, wel een gat hoop in de weg. gehoord, maar Gat in de weg. dat is toch geen gat, joh. Stelt niks voor. Nee, de auto staat een beetje schuin, er staat niks voor. En is dat al een gat? Kan je toch geen My slechte God, weg noemen dit? Dit is slechte weg, hoe kom je daar dan bij? Wat een fantasie heb je toch? Oh. Dat valt best mee. Pamukkale. Wauw. Oh. Wauw. Even kijken. Is het sneeuw of wat Nee, het is kalk. Kalk. Kalkrotsen. Oh, wat mooi. Grappig gezien. Ja, gezien. Oh, wat mooi. Pamukkale. Pamukkale. En dat was hem weer voor deze week. Volgende week bezoeken we een oud Sovjet-monument. Echt interessant om naar te kijken. We gaan een paar duizend meter zakken, dus het wordt een heel ander landschap. En we krijgen onverwachts bezoek in onze camper. Blijf kijken. Vond je de video leuk? Geef even een duimpje omhoog. En als je nog niet geabonneerd bent, doe het dan nu.